wat eten, zei likken. Ik wil nog Voort. eten. Nee. Voort. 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 Hoe opa dat ook alweer? Wat zegt Roos? Wat zegt opa ook altijd alweer? Opa. Wat zegt opa ook heel goed zijn? Dat is Zenuwkaas. tenenkaas. Zenuwkaas. Ba, wat is ba? Oh nee, Roos heeft net goed fris gedoucht, hè? Nu vindt mama niet meer leuk. Ga gewoon weg. Zo. Zo. Dus wat? Dus wat? Dus wat? Nee, dus wat? Kussen. Nee, dus wat? Oh ja, mama dacht dat jij zei bedoelde kussen. Huh? Wat is Roos nou? Hey, hallo. Hij is een meisje. Omdat hij alleen een pyjama broek en voetjes. Gratis. Op een pyjama. Boe. Boe.